Goedemiddag, Rampieri. We staan in de hall hier, Brabanthallen, bij de coronatest. Ziet u? Ziet u de ruimte, dames en heren? Ziet u? Zie je de commando hier van die mensen allemaal? Dat gaat met 10 een stuk of 30 auto's binnen. Ziet u dat? Surinamers hebben af en toe over Bakuru. Hier rent Bakuru ook weg. Bakuru heeft geen kans hier. Echt. Die meneer gaat me iets wijzen nou waar ik moet gaan. Echt. Je wordt toch stil van. Nummer 1 is toch vrij. Of hebben ze pauze? Je moet wachten totdat de meneer ons bevel geeft waar je moet zijn. Maar ik zie hok 1 vrij. Waarom zit die mij op 5? Maar daar is toch vrij? Daar? Maar kijk, daar was vrij. Wat is met die gekke meisjes? Ze moet niet rennen zomaar zonder mondkap. Die meisje is immuun van corona. Zonder mondkap niks. Rennen met een blik cola. Maar waar die dorst van die meisje? Is 5 daar, man? Ja, Teststraat 5. Nee, ik heb het vandaag wel benauwd hier. Het is echt warm. Ja, het is warm. Je maakt niks open. Ja, we gaan nog niks open doen. Ik zou niet komen, dames en heren, maar die school, 2 kinderen hebben corona. En die hoes en neus lopen en zo. En ik ben risicopersoon, je weet toch. Dan ga ik komen. Motor uit, jongens. Motor uit, handdruk. Ja, als je daar bent. Oh. Was het warm. Kijk, iemand is komen testen, die heeft geen legitimatie meegenomen. Dat is dom. Nee, dat is heel slim van hem. Kan die weer naar huis gaan, ja. Die idioot. Het is benauwd, echt. Stop met die camera, Kadja. Het is goed zo. Ja. Kap. Dames en heren, hoela's weer terug, hoela's terug. Ik zie kinderen van 3-4 jaar, jongens. En ze hadden ons voorgehouden, kinderen, is immuun, is goed. Ik had net voor mij gezien, ik ga die kinderen niet filmen voor jullie. Maar ik zie kleine kinderen op vaderschoot, kindje huilt, zuster staat met staaf te treiteren. Wijzen aan hondjes. Ik hoop het gelukt. Het is nog niet gelukt, zie je? Het is moeilijk. Heeft die man ons gezien dat we aan het filmen zijn? Nee. Hij kijkt ons aan. Waar? Hij mag wel kijken. Ik ga zeggen, mijn vader is vlogger, influencer. Nee. Waar zie je je man? Zie je? Nee, die... Het lukt niet. Ik zie heel veel kinderen, dames en heren. Kijk, die is 13 jaar. Maar ik zie kinderen van 2-3 jaar hier. En die verpleegster die dat test neemt, die lokt die kindje met blaadje en zo. Maar ja, je vindt toch eng, staaf in je neus. Oh my god, dat kind is gewoon blij. Mooi. Gelukkig is het geluk. Ja. Mooi. Dames en heren, tot zover de nieuwsbericht van Rampieri. Zullen we denken, ja, wat is met die Rampieri? Er was toch iemand van koken? Nee, ik ben van alle markt thuis en nu heb ik nieuws hier. En ik wil het met jullie delen. Ik ga proberen stiekem te filmen. Ja, dan moet je niet die camera zien. Gaat hij nog een kind brengen? Serieus, Piet. Welke rij heeft die man ons gezet, maar ja. Is nog een baby in die auto? Ja. Gerre. Nee, oh my god. Ja.
Nee, die is nog kleiner. Oh nee, dat is zielig, Germ. Je mag die kindje niet filmen, hè? Nee. Jouw camera. Kindje. Oh. Nee, maar dat is zielig. Ja. Ja, maar, het moet, hè. Maar. Ze zijn met z'n twee broertjes. Dus ja. Oh, maar hebben ze dus geen andere optie wat ze kunnen doen bij kindjes? Maar die kinderen die gaan niet in die huis, alleen in de kinderen. Ze weten tot heden toe niks van deze ziekte. Dit is een soort. Oh, dat kindje daar is aan het huilen, zie ik. Wat weet je, ik zei vroeger, of een tijd terug. Hoe kan een medicijn min 83 bewaard worden? Min 83? En anderen? Die meisje is ook bang, hè? Plus 5. Ja, wat denken die mensen in een hele andere pak? En die kinderen zijn heel klein. Dus, jongen, waar ben ik nou vandaag in hemelsnaam beland? Ik hoef iets aan te leren. Och, Germ. Kind is helemaal rood geworden, zo warm. En daar loopt iemand met een pak, met een lange staaf. Hé, hey, dat kindje is klaar. Oh my god, die helpt ook maar niet. Maar die krijgt zo'n speentje of zo. Want die is heel die is helemaal rood. Oh, die is heel klein. Die is misschien 1,5 jaar, Germ. Zijn vader zijn nummerplaat ook niet filmen. Mag niet. Mag helemaal niet mensen filmen. Wij kunnen praten van die hol dak en zo kunnen filmen. Jongens, even om terug te komen. Hier kwam een K3 ook show geven, hè. Je weet toch, K3 lokt die kinderen allemaal. En als ze die kinderen hebben gelokt, komen wij toch ook die show kijken. Is er nog een kindje? Nee, die gaat in de riem. Oh ja. Dit baby, die moet je toch goed in zijn maxicosi zetten. Oeh, dit wordt nou, ik heb het toch benauwd. Jezus. Je hebt de grote oma aan. Ja, dames en heren, we hebben het tenzijde gedaan. We rijden naar huis. Film is daar nog, had je film daar, laat die mensen kunnen zien hoe groot hier is. Echt. Zie je, dames en heren, ziet u. Kijk eens die parkeerambtenaren allemaal, die parkeermannen. Snap ik. Ik hoop dat ik de laatste keer hier ben gekomen. Ik ga dadelijk de directeur een brief schrijven. Want ik heb kleine kinderen gezien, dames en heren. Kinderen van 1,5 jaar, 3 jaar, 4 jaar. Dus wat ze ons voor hadden gehouden. Kinderen krijgen die scholen moeten open, dit, dat, zo. Nee, ik heb andere dingen net gezien. Als ik thuis ben, zet ik meteen op YouTube. En ik ben geen leugenaar, dames en heren. Ik ken die arme kinderen niet filmen en hun vader en moeder. En hun papa en mama auto. Maar mijn ogen heeft waargenomen. Dus wat die praatprogramma op televisie is dit, dat, zo. Nou, misschien willen ze zelf een beetje populair worden. Jongen, ik weet niet of je de raam hier kan openen nog. Ben een beetje ver van die coronafabriek. Oeh. Baba, dat was warm. Ja, het is echt warm. Het is goed zo.